Tulpenology. Ook frequente gast op de, vooral Nederlandse, maar ook Vlaamse televisie en radio. En dus we sluiten het semester af met een echte mediaster, zou ik zeggen. Mark van Oostendorp over de ritme van verschillende talen. Dankjewel. Ja, dit is goed. En wat ik ga doen heeft iets te maken met mediaster, maar misschien wel met mediaster van een paar eeuwen geleden. Een onderwerp waar ik heel erg in geïnteresseerd ben geraakt de afgelopen 2 jaar, is de manier waarop verschillen tussen talen verschillen in ritmische structuur tussen talen een uitwerking kunnen hebben op allerlei soorten van uitingen van taal. En vandaag wil ik jullie iets vertellen over de manier waarop dat zijn uitwerking heeft op poëzie. Hoe poëtische vormen, dichterlijke vormen, door dichters gekozen worden vanwege het soort taal dat ze spreken. De titel die jullie aangekondigd hebben gezien voor deze lezing was: Frans is een machinegeweertaal, Nederlands is een morse taal. En dat is het type verschil waar ik over zal hebben. Een verschil in ritme. Waarom is het Frans een machinegeweertaal? Frans gaat. Waarom gaat het ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta? Omdat meer of ongeveer, min of meer, iedere lettergreep even lang is in een taal als het Frans. En in bredere zin in Romaanse talen. In Germaanse talen, zoals in het Nederlands, zijn morse talen. Waarom? Het ritme is meer zoiets als ta, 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 ta. Wat hetzelfde is, wat dezelfde lengte heeft, min of meer, is de afstand van de ene beklemtoonde klinker naar de volgende beklemtoonde klinker. En hoeveel onbeklemtoonde lettergrepen daartussenin staan, doet er niet toe. En wat ik wil laten zien is dat dat feit zo'n 400 jaar geleden een belangrijke rol is gaan spelen in de manier waarop Nederlandse en Vlaamse dichters Franse versvormen zijn gaan adopteren. Ze zijn zich daar niet van bewust geweest, maar we kunnen dat nu zien. En omdat we dat nu kunnen zien, kunnen we iets leren over hoe het Nederlands heeft geklonken in die tijd, hoe het Frans heeft geklonken in die tijd, misschien ook hoe het Italiaans heeft geklonken in die tijd. Iets hoe mensen dachten dat het Latijn klonk in die tijd. En we kunnen iets leren over hoe dat ritmische verschil, dat heel erg belangrijke ritmische verschil, dat op allerlei andere manieren ook terugkomt in de typologie van talen, uitwerkt in kunstmatige talen. Morse talen en machinegeweertalen. Dus sinds dat ik hier heb gegeven, Franse zin, dat ik hier heb gegeven, nous vous avons promis cela hier. Dus iedere lettergreep is min of meer even lang. We hebben u dat gisteren beloofd. We hebben u dat gisteren beloofd. De lengte tussen heb en dat, en tussen dat en gisteren beloofd, als je dat zou meten, laat het een heleboel mensen zeggen, het zijn gemiddelden, en laat het een heleboel mensen zeggen, en je meet de lengtes, dan vind je dat die lengtes ongeveer even lang zijn, hoewel tussen gisteren en beloofd, tussen gis en loofd, er 4 lettergrepen staan, en tussen dat en gisteren geen. Dat zijn ritmische types van talen, Dat is een typologie van talen, er is nog een derde type, zoals we zullen laten zullen zien, maar eigenlijk kunnen we alle talen die we kennen min of meer in een van die 3 klasses rekenen.
In machinegeurtalen, dat zijn die dingen, zijn is ongeveer iedere lettergreep even lang. Dat heb ik al gezegd. Er is geen reductie. He, dus er zijn geen of weinig achtige klinkers. Ze zeggen niet locomotief of zoiets, maar locomotief. Iedere klinker wordt vol uitgestoken. En er zijn veel open lettergrepen, er zijn weinig medeklinkergroepen. En dat geeft het effect, het machinetaal, machinegeweerachtige effect. Terwijl in klemtoontaal is de afstand tussen klemtonen even lang, dat heb ik al gezegd, is vaakreductie. In klemtoontaal. Niet altijd, maar wel vaak. En er is vaak een ingewikkelde lettergrepenstructuur. En dit zijn eigenlijk maar een paar van de typologische correlaten tussen dit soort talen. We weten waarom staat die baby daar. Dat is omdat we weten dat dit verschil misschien wel het allereerste verschil is dat we leren. Dus het allereerste wat we leren over onze moedertaal is in welk ritmisch type het valt. Want wanneer leren we dat? Waarschijnlijk al in de moederschoot. Hoe weten we dat? Je kunt tegenwoordig kunnen ze zelfs ook al in de moederschoot kleine experimentjes doen. Maar volgens mij zijn nog niet alle bewijzen daarvoor helemaal overtuigend. Maar met kleine kinderen, die dat dan een paar dagen oud, kun je experimentjes doen. Bijvoorbeeld op deze manier, dus door ze een kapje op te zetten met een manier om de hersengolven te meten. Maar ook simpeler, deze baby is al betrekkelijk oud zelfs, dus als na een paar dagen kunnen ze in ieder geval twee dingen doen. Namelijk op een steen zuigen en slaap vallen. En die twee dingen, dat is genoeg om een experimentje te doen. Want als ze naar iets luisteren wat ze interessant vinden, dan zullen ze minder snel in slaap vallen. En dus langer zuigen. Dus door ze een steen te geven waar een sensor in zit, zodat je weet hoe lang ze zuigen, weet je of ze hetgeen ze horen interessant vinden. Nou vinden kinderen, zulke jonge kinderen van een week oud, die vinden aantoonbaar al hun moedertaal interessanter dan een andere taal. Dus je laat ze naar iemand luisteren, een tweetalig iemand, niet iemand die ze al ooit eerder hebben gehoord, maar een tweetalig iemand. En die persoon die spreekt de moedertaal en de andere taal. En als het niet de moedertaal hoort, blijft het langer zuigen dan wanneer het diezelfde persoon de andere taal spreekt. Nu kun je het signaal vervolgens manipuleren. Dus dat geluid van die persoon kun je met de computer manipuleren, zodanig dat je niet meer de klinkers en de medeklinkers hoort, niet meer hoort wat er gezegd wordt, eigenlijk alleen nog maar de ritmische karakteristieken van die taal hoort. En dan bestaat het effect nog steeds. Dus nog steeds reageert een baby beter op die ritmiek van de moedertaal dan op de ritmiek van een vreemde taal. Het is tijd om iets anders te laten zien. Nou, dit is niet echt iets anders. Het is alleen maar de baby van dichterbij. Dit betekent dus dat dit is iets wat waarschijnlijk zeer diep geworteld in ons zit. Een reden daarvoor is misschien ook wel dat je kunt daar van allerlei dingen uit afleiden. Je kunt er dus allerlei fonologische karakteristieken uit afleiden. Het kind weet dus op dit moment, hè, na een week oud, weet het al dat het de taal waarschijnlijk vooral open lettergrepen heeft. Dat het waarschijnlijk geen reductie van klinkers heeft. En er wordt zelfs gezegd dat sommige syntactische karakteristieken corresponderen met dit verschil. Dus dat talen, machinegeweertalen vaker SDO-talen zijn. Het is alleen maar statistisch correlaat, maar je kunt misschien kunnen ze al beginnen met iets van de syntaxis te leren op deze vroege leeftijd.
Nou, als dit zo'n diep verschil is, zo'n verschil dat je zo vroeg al leert, moet je misschien ook niet verbaasd zijn als dat verschil ons hele leven blijft doorwerken. Als dat altijd een effect blijft hebben, ook op plaatsen waar je het niet verwacht. En dat is wat er ook blijkt uit onderzoek de laatste jaren. Bijvoorbeeld uit muzikologisch onderzoek. Een muzikologisch onderzoek dat gedaan is onder andere in Engeland en ook in Amsterdam, blijkt dat er verschillen zijn tussen Franse en Britse componisten. Frans, typische machinegeweertaal, Engels, typische Morse taal. Die verschillen zijn alleen maar statistisch weer, maar als je twee componisten neemt uit min of meer dezelfde periode, die min of meer dezelfde genre aan muziek schrijven, dan vind je bij Franse componisten veel meer regelmatige ritmes en bij Britse componisten, hun Britse equivalenten, veel meer syncopers en andere ingewikkelde ritmische structuren. Nogmaals, dit is alleen maar statistiek. Het betekent niks voor individuele componisten, het betekent helemaal niets voor individueel werk, maar de statistiek is wel significant. Je vindt het ook in rap, dus ik heb hier een Franse rap. Wie is er voor de tweede? Ja,
De eerste is daarop gewonnen, dat is toch goed. Weet iemand wie het is of niet? Debussy was het. De tweede was Elk. Dus die Franse muziek, nogmaals, het is statistisch, maar als je er zomaar gaat luisteren, dan hoor je het heel vaak geur. Waarom is dat zo? Waarschijnlijk omdat dit een ritmisch type is dat je zo erg gewend bent van zo jongs af aan. Dat is de achtergrond. Belangrijk, diep, taalkundig verschil. Waarschijnlijk de eerste taalverschil dat je leert. Nu een sprongetje naar de Renaissance. Wat gebeurde er in de Renaissance? In de Renaissance kwamen er dichtvormen, oorspronkelijk uit Italië. Dit is Petrarca. En die trokken, dus vanaf de 13e, 14e eeuw, trokken die gaandeweg naar het noorden. Naar het noorden van Europa, het is echt, je kunt duidelijk een soort spoor trekken naar het noorden. Ze kwamen in de 15e eeuw aan in Frankrijk. Dit is Ronsard. En vertrokken vanaf daar, nog met, allemaal met enige vertraging, dus in de 16e eeuw, naar de Nederlanden, eerst naar de zuidelijke Nederlanden en daarna naar de noordelijke Nederlanden. Okay. Even als achtergrond, die vormen het sonnet. Het sonnet kwam op deze manier naar het noorden. Maar ook de manier waarop een versregel klonk, een versregel georganiseerd werd langzaam. Trok langzaam op van het zuiden naar het noorden. In de Renaissance werden de nieuwe dichtvormen ontdekt, die we vaak kunnen terugvoeren op Italiaanse modellen. Vormen als Italiaanse modellen. Ik denk eigenlijk dat de Italiaanse modellen voor het begrip van het Nederlands er heel weinig toe doen, omdat het er niet erg blijkt dat Vlaamse, Nederlandse dichters die Italiaanse modellen überhaupt echt goed kenden of begrepen. De Franse modellen, de Franse imitaties daarvan, begrepen ze wel. Maar ze pasten ze aan. Ze begonnen gedichten te schrijven op de Franse manier. Wat ze dachten dat de Franse manier was. Maar ze kwamen op iets heel anders uit. Nou, heel even die verschillende manieren. Eerst even de Italiaanse manier. Wat al opvallend is, en eigenlijk wat al interessant is, wat al veelzeggend is voor ons, is dat zowel Italiaanse als Franse poëzie lettergreeptellend is. Dus wat je telt is hoeveel lettergrepen er in een regel staan. Germaanse poëzie, Nederlandse poëzie, Duitse poëzie, Engelse poëzie was van oudsher niet zo. Die was klemtoontellend. Die had 4 beklemtoonde of 5 beklemtoonde lettergrepen in een regel. Wat Italianen zoals Petrarca deden was tellen hoeveel lettergrepen er precies in een regel stonden. Nou was het in het Italiaans betrekkelijk ingewikkeld, want niet alleen die lettergrepen telden, er moesten ook op bepaalde plaatsen in de regel klemtoon staan. Dit kwam in Frankrijk terecht. Dit kwam terecht bij Ronsard. Nou is het Frans is extreem lettergrepen tellend. Extreem lettergrepen tellend. Klemtoon heb je in het Frans niet. Of nou. Het is in ieder geval niet iets wat onderscheidend is. Hè? Dus je hoeft niet te onthouden van een individueel woord waar de klemtoon ligt. Voor het Nederlands moet je dat soms onthouden. Er zijn niet veel voorbeelden van, maar het klassieke voorbeeld is kanon en kanon. Hè? Dat zijn twee verschillende woorden met verschillende betekenis die alleen maar van elkaar onderscheiden zijn door waar de klemtoon ligt. In het Frans heb je dat niet. In het Frans heb je klemtoon op het eind, op de laatste lettergreep. En dat is eigenlijk nog niet eens echt de laatste lettergreep van ieder woord.
Dat is meer de laatste lettergreep van een woordgroep. Een aantal woorden die je samenneemt en daarvan leg je klemtoon, leg je een soort extra nadruk op de laatste lettergreep. Fransen zijn ook wat heet klemtoondoof. Dus een groot probleem dat Franstaligen hebben bij het leren van talen die klemtoon hebben, is het horen van waar die klemtoon ligt. Het is een beetje zoals voor ons het leren van talen met toon. Dus je weet dat er toonhoogteverschillen zijn, maar het is verschrikkelijk moeilijk om dat, zeker in vloeiende spraak, steeds maar te blijven horen. Je bent daar niet aan gewend, je bent er niet op gespitst. Het is kennelijk heel moeilijk om erop gespitst te zijn. Frans hebben dat met klemtoon. Dus dat Italiaanse model, waarin je lettergrepen telde en het ook nog belangrijk was dat je op bepaalde plaatsen klemtoon legde, dat was eigenlijk onmogelijk te implementeren voor die Franse jonge dichters die zich in de 15e eeuw op dit genre stortten. En ze kwamen uit op versvormen die alleen maar die lettergrepen telden. Okay. Zoals dit. Ik wil iets meer op in. Quand on voit sur la branche au mois de mai la rose, quand on voit sur la branche au mois de mai la rose, waar beschreven, en sa belle jeunesse, en sa première fleur, 12 beschreven, rendre le ciel jaloux de sa vive couleur, 12 beschreven, quand l'aube de ses fleurs au fin du jour la rose. Ook weer 12 lettergrepen. Er zijn een paar trucs die ik doe, want die doe je nou niet in het Frans. Dus de E aan het eind van een regel tel je niet mee. Dus die arrose, die E telt niet mee. En rose, die E telt ook niet mee. Maar quand l'aube, die E tel je wel mee. Dus midden in een regel tel je hem wel mee. Aan het eind van een regel tel je hem niet mee, dat is eigenlijk de enige truc die ik heb toegepast. Nee, een andere truc is nog dat als er twee klinkers na elkaar staan, en sa belle jeunesse en, dat zijn niet jeunesse en, dat zijn niet twee lettergrepen, maar dat is één lettergrepen, jeunesse en. Nou, die twee trucs samen, ieder regel in dit gedicht van Ronsard, in het hele oeuvre van Ronsard, telt 12 lettergrepen als je op deze manier telt. Er is nog één andere, extraatje. En dat is dat na iedere vierde lettergreep, in de regel, staat altijd een spatie. Comme on voit, spatie. En sa belle, spatie. Rendre le ciel, spatie. Quand l'aube de, spatie. Er staat altijd daar een spatie. Nooit, de vierde en de vijfde lettergreep staan nooit samen in een woord. Dat is op zichzelf heel verwonderlijk, want het was dus genomen uit een Italiaans model, maar in het Italiaanse model zijn de vierde en de vijfde lettergreep altijd samen een woord. De vijfde lettergreep hoort altijd bij de vierde lettergreep. Wat is dat? Wat is daar aan de hand? Misschien toch een heel klein beetje klemtoon. Want in het Italiaans heb je klemtoon op de voorlaatste lettergreep. En in het Frans heb je dus klemtoon op het eind. Nou, in het Italiaans heb je klemtoon op de voorlaatste lettergreep. Dus als de vierde en de vijfde samen een woord zijn, dan is er dus klemtoon op de vierde. In het Frans, als er een spatie staat na de vierde lettergreep, is er dus klemtoon op de vierde. Dus het is toch het laatste kleine beetje klemtoon dat er zit in dit systeem. Verder is het puur lettergrepen tellen. Puur lettergrepen tellen. Ah, ik had die twee trucs toegepast. Hier worden die trucs in Ronsard's eigen woorden nog een keer uitgelegd. Dus die
emué, dus die e-klank, die wordt opgegeten iedere keer als die gevolgd wordt door een klinker of een tweeklank. Dat was dat. Je ne se en. En de andere regel. De andere regel is dat deze regels klinken als proza. Je telt alleen maar die lettergrepen. Je telt alleen maar die lettergrepen, of in dit geval 12 lettergrepen in een regel. Ik vind het op zichzelf is dit al een soort bewijs van mijn stelling. Je hebt het Italiaans, waar klemtoon wel een rol speelt. Woorden hebben klemtoon, hebben klemtoon op een bepaalde lettergreep. Als je Italiaans leert, moet je leren op welke lettergreep klemtoon ligt. In sommige woorden in ieder geval. Klemtoon doet iets. Maar het Italiaans is ook een Romaanse taal, dus het gebruikt ook, het telt ook lettergrepen. Het heeft ook dat duidelijke ritme van lettergrepen tellen. En het gaat over naar het Frans, die vorm gaat over naar het Frans. Fransen kunnen dat niet. Die proberen dat na te doen, maar ze kunnen het niet. Ze kunnen het niet omdat ze klemtoondoof zijn. En dus gaan ze naar dat lettergreep tellend vers toe. Dat leert ons dus echt al een paar dingen. Hè? Het leert ons bijvoorbeeld dat waarschijnlijk, voor het Italiaans weet ik het niet helemaal zeker, maar waarschijnlijk het Frans dus eigenlijk al zo was, zoals het nu is. Namelijk dat het lettergrepen telt. Dat klemtoon er niet toe doet. En niet toe deed. En we hebben heel weinig andere aanwijzingen. We hebben geen baby's uit de 15e, 16e eeuw met wie we dit soort experimenten nog kunnen doen. We weten er heel weinig van. Het is opgeschreven. En poëzie, dit soort dichtvormen, is eigenlijk het enige soort bewijs dat we kunnen hebben voor hoe die klanken hebben geklonken. En dus in dit geval over wat voor een ritmisch, tot wat voor een ritmisch type zo'n taal heeft gehoord. En als dit klopt, en ik zie eigenlijk geen reden waarom het niet zou kloppen, dan weten we dus hiermee dat het ritmisch type van het Frans stabiel is geweest over die afgelopen periode, sinds de 15e eeuw. Het is overigens nog steeds, er zijn allerlei dingen gebeurd met de poëzie, maar het is nog steeds het ritmische type van klassieke, van Franse dichters, die klassieke Franstalige dichters, die klassieke vormen hanteren. Blijft lettergreep tellen. Goed. Nu trekken we verder naar het noorden. Dus dit soort vormen, sonetten, metrische gedichten, die raken in de mode in de Nederlanden in de 16e eeuw. Het begint in Antwerpen met Jan van Hout en trekt dan naar het noorden, naar Leiden. Jan van der Noot naar Leiden, dat is Jan van Hout. En uiteindelijk komt het terecht in Amsterdam. En binnen heel korte tijd ontwikkelt deze vorm zich dan. We kunnen dat zien. Je kunt door die periode te bestuderen, door documenten uit die periode te bestuderen, kun je zien wat er gebeurt. Je kunt zien dat dichters gaan proberen dit soort vormen na te doen. Bijvoorbeeld helemaal op zijn Frans te schrijven. Dus die Franse vormen helemaal te imiteren. Of oude Germaanse vormen te blijven gebruiken en daarin sonnetten te schrijven. Dat werkt allemaal niet. En uiteindelijk komen ze op iets anders uit. Wat is dat anders? Nou, eerst, hoe werkt die strijd? Dit is Jan van der Noot. Dit is Jan van Hout. Die vormen, dat wil ik van tevoren ook nog even zeggen, die vormen. Wat ik heel interessant vind, is die vormen die worden dus ontwikkeld zo in de Nederlanden, in deze as tussen Antwerpen en Amsterdam. Binnen korte tijd, binnen 30, 40 jaar, van hieruit worden ze geëxporteerd naar het Duitse taalgebied. Duitse dichters gebruiken dezelfde soort ritmes als wij, maar die zijn geleend van de Nederlanden. De Nederlanden waren in die tijd een zeer belangrijk cultureel centrum waaruit vormen werd geëxporteerd. Maar, dus dat eigenlijk zegt ook niet zoveel dat de Duitsers hetzelfde doen, maar de Engelsen doen ook hetzelfde.
De Engelsen hebben ook dezelfde soort ritmes als wij. Dus wat is dat ritme? Waar gaan we uiteindelijk naartoe? Dat zeg ik meteen maar even. Waar we naartoe gaan is versregels. Die gaan tadam, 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 tadam. Regelmatige afwisseling van beklemtoonde en onbeklemtoonde lettergrepen. Zo schrijft Shakespeare zijn sonnetten, zo schrijft Hooft zijn sonnetten. En dit zijn de klassieke vormen, zo schrijft eeuwen later Goethe zijn sonnetten ook. Tadam, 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 tadam. 5 keer tadam. Dus onbeklemtoon, beklemtoon, onbeklemtoon, beklemtoon. Die vorm is dus hier uitgevonden, daar gaan we dadelijk verder op in. Hoe komt dat, hoe is die hier gevonden, hoe is die hier gemaakt in deze regio? Maar tegelijkertijd, en zonder dat er sprake is geweest van enige invloed, heeft de Engelse poëzie precies diezelfde ontwikkeling doorgemaakt. Ook Engelse dichters zijn op een bepaald moment renaissance, Italiaanse, Franse, renaissance gedichten willen schrijven. Hebben daarmee geworsteld en zijn uiteindelijk uitgekomen op dat padam, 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 padam. De Nederlandse en Vlaamse dichters wisten niks van wat er in Engeland gebeurde. Omgekeerd ook niet. En in Engeland is het bovendien 2 keer gebeurd. Het is namelijk, Chaucer heeft ditzelfde ritme gevonden. Tadam, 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 de jambische pentameter. Volgende generaties na Chaucer in Engeland begrepen dat niet. Die begrepen niet wat hij aan het doen was. Dus het is een tijd in verval geraakt. En daarna is het 100 jaar later in Engeland nog een keer uitgevonden. Met andere woorden, deze oplossing is minstens 3 keer in deze regio, in grote zin, 3 keer los van elkaar ontdekt. 3 keer los van elkaar zijn mensen op diezelfde oplossing uitgekomen. Waarom is dat? Ik denk dat dat is omdat het de meest logische, natuurlijke vorm is voor onze talen. De manier om dat te laten klinken. Dat is Chaucer. Goed, dus lettergreep tellen kwam hier. Wat was hier? Wat was hier? Dus hier is een grote regio, hè? Het West-Germaanse gebied. Wat hadden we hier? De poëzie hier was, dat heb ik al gezegd, was altijd heel sterk gericht op klemtoon. Op het tellen van klemtoon. Op zogenoemde heffingenvers. En dat heffingenvers doen onbeklemtoonde lettergrepen er niet toe en je telt alleen beklemtoonde lettergrepen. Het is een stukje Karel en de Edelgast. Fraaie historie en de alwaar, mag ik u tellen, hoort ernaar. Het was op een avond stonden dat Karel slapen begon. En iedere regel staan 3 beklemtoonde lettergrepen. Karel slapen begonnen, daar is het bijvoorbeeld heel duidelijk. Fraaie historie en de alwaar, mag ik u tellen, hoort naar. Het was op een avond stonden dat Karel slapen begonnen. En er zitten dus allemaal onbeklemtoonde lettergrepen tussen of niet, dat doet er niet toe. Als er maar 3 klemtonen per regel staan. En dat is dus weer geen toeval dat dat het Germaanse ritme was. Dat is precies wat past bij ons taalgevoel. Dat was wat die middeleeuwse schrijver ook al als baby had geleerd in de buik van zijn moeder. Om daarop te letten. Maar ja, dat is wel leuk. Maar dat lijkt totaal niet op wat die Fransen en Italianen aan het doen waren. Dus het was niet wat mooi en modern was in die tijd. Je moest sonnetten schrijven. Wat is dit? Een leeg vak. Nou. Dat gingen ze dus doen. Dit was het eerste dat we daarnet gezien. Dat was Petrarca. Lettergreep tellend vers. En dat gaan de Nederlandstalige dichters gaan dat bijvoorbeeld op deze manier vertalen. Een hinder Rijn zag ik wit van colure in een groen bos, lustig in een valleien, wandelen gaan in het zoetste van de meien, gelegen fraai bij een rivieren turen.
Wat is hier aan de hand? Dit is puur lettergrepen tellen. Hier probeert iemand puur lettergrepen te tellen. Een hiende rijm zag ik wit van colure, die lettergrepen, de tellen weer mee, in een groen bos lustig in een vallei, 10, wandelen gaan in het zoetste van den mei, gelegen vrij bij een rivierenpu. Steeds 10 lettergrepen. Maar! Dus doet hij nu op zijn Italiaans? Nee, hij doet het niet op zijn Italiaans. Hoe doet hij het wel? Hij doet het op zijn Frans. In een hiende rijn, spatie. In een groen bos, spatie. Wandelen gaan, spatie. Gelegen vrij, spatie. Nou, dit zijn maar alleen maar de eerste 4 regels, maar het hele gedicht en het werkt al in het hele gedicht. Dus als je het gedicht goed bekijkt, dan heeft degene die dit vertaald heeft, dus waarschijnlijk niet Petrarca vertaald, maar een Franse dichter vertaald die Petrarca heeft vertaald. He? Dus het is de Franse vorm en niet de Italiaanse vorm die hier wordt nagedaan. Ik heb geen enkel voorbeeld gevonden uit de 16e, 17e eeuw van iemand die probeert Italiaanse vormen na te doen. Hoewel het misschien eigenlijk logischer was geweest. Ik denk dat mensen toch te slecht wisten hoe het Italiaans werkte. Een andere mogelijkheid, hè, dus dit was puur lettergreep tellen op zijn Frans. Een andere mogelijkheid is om sonnetten te schrijven met dat Germaanse ritme. Dus je neemt dan, dit is een vertaling van een Frans, oorspronkelijk Frans gedicht. Quand je sais voir un tube, un arabe ou un site. Weer puur lettergreep tellend. En dat wordt hier vertaald. Al waar ik een voer deens schot op vind, ja, ik zal niet al die lettergrepen vertellen, maar als je dat doet, dan zie je dat het aantal lettergrepen per regel varieert sterk, maar niet het aantal klemtonen per regel. Behoefte, gevangen, arm, kreupel en lam zijn 5 klemtonen en iedere regel hier heeft 5 klemtonen. Dat was Roemer Visser, die probeerde dat te doen. Die probeerde dus het Germaanse vorm te behouden en zo sonnetten te schrijven. Werkte ook niet. Klonk niet modern genoeg. Want modern betekende Frans-Italiaans klinken. Er was namelijk nog een derde ingrediënt hierin. En dat is... We hebben het Germaanse taalgevoel, we hebben die moderne Romaanse modellen, dat zijn de eerste 2 ingrediënten. Maar het derde ingrediënt is dat men geïnteresseerd raakt in de klassieke taal. In de klassieke poëzie. En dus ook in klassieke ritmes. Het probleem daarbij is dat de klassieke talen, die zijn het derde type. He, ik had gezegd, we hebben machinegeleerde talen, morsetalen, maar er is eigenlijk nog een derde type. En waarschijnlijk waren de klassieke talen, zeker het Grieks, hoorden tot het derde type. Dat derde type is er één waarin een halve letter, waarin je verschil hebt tussen korte lettergrepen en lange lettergrepen. En een korte lettergreep voor je gevoel telt als een halve lange lettergreep. Dus je telt daar iets. Als je een lange lettergreep hebt, dan het begin van die lettergreep, de klinker, en dan nog het tweede stukje, de tweede helft van de klinker, of de medeklinker die de lettergreep sluit. En die twee dingen die tellen. Mora's hebben die in de klassieke vers leer. Dus dat zijn niet klemtoontellende talen, niet lettergreep tellende talen, maar mora-tellende. Dat ritme, dat is heel moeilijk aan te voelen, vind ik. Dus volgens, bij mijn weten begrijpen we eigenlijk nog steeds niet hoe het precies heeft gewerkt in die klassieke talen. Maar ik laat hier een soort poging horen. Met een metronoom.
il rio Tata, che torna la danza corretta, qui vorrei nel porto gatti di zinzi, e a due della sagamento di aspo di terra. Hij doet het nog niet, volgens mij nog niet eens helemaal goed, want wat een van de problemen die wij hebben is, je vindt met een enorm geneigd om op de eerste nog klemtoon te leggen. En dat klopt niet helemaal precies met hoe het in het, in het Latijn altijd zat, maar dit is wel het idee. Hè? Dus je kan het gewoon niet zonder klemtoon. Maar voor het gevoel kennelijk van een spreker van deze taal, is dit hetzelfde als dit. Hè? Dat is hetzelfde, het voelt hetzelfde aan. Korte en lange letters. Nou, dit is een stukje uit een episch gedicht. Daarvan was het ritme dit. Dus tam, tam, tam. Tam, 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 tam. En dan zeggen we, wat wij nu zeggen is dan, die twee korten die kunnen ook soms vervangen worden door een lange. Dit is een dactylus, dit noemen we dan een spondé. Een spondé kan een dactylus in sommige gevallen vervangen. Dat soort ritmes zijn niet aangeslagen bij ons. Wat wij hebben overgenomen, bij West-Germanen hebben overgenomen, is... wat we noemen jambus en trochee. En een jambus tatan, tatan, en een trochee is tam. In de klassieke talen. Hè? Dus zijn allebei dus drie eenheden, maar die drie eenheden zijn verschillend verdeeld. Dus ofwel kort lang of lang kort in de klassieke talen. Dat op de een of andere manier, dat idee sloeg aan. Want met dat kunnen wij ook implementeren. Dus als je 16e, 17e eeuwse Nederlandse theoretische studies leest over metriek, dan wordt gezegd, wij doen het ook zo, wij gaan ook kort lang of lang kort afwisselen. Maar als je hun voorbeelden leest, wat ze bedoelen met lang is beklemtoond. En wat ze bedoelen met kort is onbeklemtoond. Dat is dus eigenlijk iets anders dan dit, want voor ons tellen niet twee onbeklemtoonde lettergrepen als hetzelfde als één beklemtoonde lettergreep. Dat geldt helemaal niet voor ons gevoel. Dus hebben dit een soort abstract idee overgenomen, maar ook dat weer op zijn Germaans geïnterpreteerd. Dus al die dichters die dit is overkomen, Jan van Hout, Jan van der Noot, Chaucer, latere Engelse dichters, het waren altijd mensen die bekend waren met, die op school waren geweest en die bekend waren met de klassieke metriek. En het waren ook allemaal mensen die in Frankrijk en of in Italië waren geweest, dus die ook die ritmes kenden. En die uit deze mix van Germaans taalgevoel en klassieke talen en Romaanse nieuwe vormen gekomen zijn op die vormen. Ah, dit is, ja, we zijn bijna klaar, maar ik zal wel dit nog even laten horen. Dit is namelijk... Dit is Arabische poëzie. Arabisch is ook zo'n mora tellende taal. Dit komt volgens mij dichtst in de buurt van de wat je moet kunnen horen is dat inderdaad zo is dat je echt heel korte lettergrepen hebt en echt heel lange lettergrepen hebt. Nou ja, enzovoort. Ook nog een beetje Arabisch erin. Dit alles in ons gebied, dus die
die sonetten die komen hier aan. Mensen proberen het op zijn Germaans te doen, werkt niet. Mensen proberen het op zijn Frans te doen, werkt niet. En dan vinden ze die tussenvorm, die bestaat uit een verkeerd begrepen klassieke metriek. Dat gebeurt binnen 25 jaar. Ontzettend snel. En nog maar weer 10 jaar later schrijven mensen perfecte jambische gedichten. Dit is van PC Hoofd. Mijn lief, mijn lief, mijn lief. Ja, dat is heel makkelijk om dat jambisch te maken, zou ik vinden. Zo sprak mijn lief mij toe, terwijl mijn lippen op haar lieve lipjes zwijden, de woordjes alle drie wel klaar en wel bescheiden. Dat is helemaal perfect. En beter dan dit wordt het ook niet meer. Dus het valt razendsnel in die heel korte periode, valt het in elkaar in wat het uiteindelijk kennelijk heeft moeten worden. Hier zit geloof ik nog wel, dus PC Hoofd dat soms nog wel, werkt soms nog wel met spaties. Dus dit zijn 6 jambe. 6 jambe betekent dus 12 lettergrepen. En hier zit volgens mij wel meestal in het midden, dat is mijn lief, mijn lief, mijn lief, of is het op spatie. Terwijl mijn lippen op spatie, dat wordt dus alle 3 spatie. Hier zit nog steeds wel in het midden die spatie, die brug, dus die twee regels. Ja, hij schreef ze ook... Zoals deze, mijn avontuur, spoor, spook, fataal rapier. Beeldrijk gesneden van konstig meesters van mijn avontuur, spoor, spook, fataal rapier. Dat zijn 10 lettergrepen, dus 5 jambers. En hier zit er nog wel altijd na de 4e lettergreep een spatie. Dus dit is nog een soort combinatie. Hier heeft hij wel die jambers, maar hij gebruikt nog wel die mijn avontuur, spatie. Beeldrijk gesneden, spatie. Gij kwaamt tot mijn spatie. Door schikking gods, spatie. Dus dit is nog een beetje Frans, maar alleen maar op die manier. Het heeft verder al helemaal een natuurlijk ritme gekregen. En het was niet alleen dat. Het was niet alleen dit. Dus het is niet alleen dat dit zo goed werkt, kennelijk zo goed werkt voor de moderne vormen. Vanaf dit moment zijn eigenlijk ook uit de Nederlandse, uit de Duitse, uit de Engelse poëzie die oorspronkelijke ritmes verdwenen, worden helemaal uitgetrapt. Die puur klemtoontellende patronen, die worden eruit gegooid. Hoe komt dat? Dus waarom zijn die nou helemaal niet meer populair? Misschien wel omdat we inmiddels in het Nederlandse ritmische systeem één subtiel ding veranderd is. En dat is dat in die oorspronkelijke Germaanse periode, waar die alleen maar klemtoon stelde, die klemtoon eigenlijk allemaal zaten aan het begin van het woord. Aan het begin van het woord. Wat die klassieke Germaanse poëzie ook had, was alliteratie. Het is niet alleen maar klemtoon, waar die alleen maar 4 klemtonen, maar vaak allitereerden die 4 klemtonen ook nog net op elkaar. En ze begonnen allemaal met dezelfde beginklank. Maar rond deze tijd verandert er niet alleen iets in die poëtische gevoelens, er verandert ook iets in de woordenschat. Omdat ook door die Renaissance dichters komt er opeens een enorme stortvloed aan nieuwe woorden in de taal uit de Romaanse talen, waarin klemtoon op allerlei lettergrepen kan liggen. Dus het kan zijn agenda, of dictator, of continent, of de laatste lettergreep, maar dus niet meer per se alleen maar op de eerste lettergreep. Dus eigenlijk dat hele systeem van alliteratie, dat valt eruit. En mensen doen dus iets anders. En dat andere is de Jan. En zo zie je dus, zo hebben we dus gezien, dat uit puur taalkundige analyse
taalkundig begrip van de verschillen van die talen, je kunt begrijpen hoe vormen zich verplaatsen van de ene, van het ene land, van het ene taalgebied naar het andere taalgebied. Die vormen zijn niet willekeurig, die zijn niet alleen maar kunstzinnig, zijn niet alleen maar bedacht, maar ze worden ook populair omdat ze zo goed passen in een bepaalde taal. En ik denk, helemaal aan het begin, ik ben begonnen, de eerste voorbeelden die ik gaf waren rapvoorbeelden. En ik denk dat je datzelfde zou kunnen zien als je die rappers ook goed zou gaan studeren. Dat lijkt mij dus, misschien voor jullie, dat lijkt mij een interessant project. Het rap gaat andersom, want de rap komt natuurlijk oorspronkelijk uit Amerika, komt dus uit een taalgebied met een morsecode-achtig ritme. Maar hoe doen die Franse rappers dat nu? Hoe doen die Italiaanse rappers dat nu? Hoe passen zij die ritmes aan hun eigen taal? Dank u wel. Wat ik heb gegeven is een soort macro-typologie van drie types. En het is, hoe moet ik dat dan zeggen? Het is heel onwaarschijnlijk dat in die macro-typologie je verschillende variëteiten kunt hebben gevonden van één en dezelfde taal die tot de verschillende types wordt. Maar, de Romaanse en de Germaanse talen zijn uiteindelijk allebei Indo-Europese talen, dus ze moeten afkomstig zijn van, en trouwens de klassieke talen die dan weer, laten we even zeggen dat de Latijn hoorde tot die mora-tellende talen, de moderne Romaanse talen tot de wetgeving-tellende talen, dan is daar dus onderweg iets gebeurd. Op dat moment, onderweg dat er iets is gebeurd, zijn er dus waarschijnlijk variëteit geweest waarvan de ene tot het ene type hoorde en de andere tot het andere. Dus het moet wel kunnen. Als u bijvoorbeeld plaats moet dan wel een interessante case kunnen zijn, omdat het plaats heel erg verschilt qua ritmiek van het Nederlands voor jezelf nog steeds. Ja, geef nog de slaan vraag het altijd mij als ik het verhaal vertel. U denkt dan, in het Nederlands heb je veel meer reductie. En dus dat is denk ik eigenlijk het belangrijkste verschil. In het Nederlands is meer reductie, dus meer. Het is wel een interessant punt. Ja. Dus Nederlands heeft meer reductie. Laat meer klinkers weg. En daardoor krijg je meer clusters van medeklinkers bij elkaar. Dus wordt het Nederlands meer tot de morsetaal. Dat zijn allemaal effecten van morsetaal. En misschien in het Vlaams spreek je misschien meer iedere lettergreep nog apart uit en dus wordt het meer tot die mitrailleurtaal. Dat is alleen als je maar genoeg klinkers weglaat. En helemaal weglaat, dat je wordt uiteindelijk krijg je alleen maar allemaal lettergrepen naast elkaar. Dus je krijgt ook weer een mitrailleur. Dus ik denk, dit is denk ik een soort variatie die je hebt, waar je inderdaad misschien kunt zeggen, de ene variëteit zit meer die kant op en de andere variëteit zit meer de andere kant op. Maar in een gedrag, in de poëzie, in de rap, ook in het soort toetsen dat je met baby's kunt doen, horen deze twee talen allebei nog steeds op tot het grote systeem. Alleen misschien is het Nederlands is wel aan het veranderen in de richting van een iets andere. Het is nog wel heel ver weg, denk ik, voor dit soort dingen. Het laat eigenlijk, denk ik, vooral zien dat de grote driedeling dat niet te grof is, dat je nog meer fijner kunt vinden. Ik heb ook eigenlijk al gezegd, Frans en Italiaans zijn ook niet helemaal precies hetzelfde. Frans klinkt helemaal niet wel en in het Italiaans wel.
In de voorbeelden van de Arabische poëzie hoorde ik en mijn buurvrouw toch ook een soort klemtoon op die van wij zo opvatten als klemtoon. Ja. Dat omdat poëzie eigenlijk dus toch wel een kunstschilder vormt, een beetje artificiële vorm van taal is, of omdat wij als niet-taalsprekers de neiging hebben om het klemtoon te horen. Ja, ik denk dat het laatste is. Dus wij zijn geneigd om lengte te interpreteren als klemtoon. Dus een lettergreep lang is. Een klink die voor ons beklemt, een klink die voor ons beklemt, een klink die voor ons beklemt. Ik denk dat wel klemtoon altijd met kracht, misschien ook met toonhoogte te maken. Ja. Ja, dus voor zover we weten, geldt voor het Nederlands, en dat is zowel voor Zuidelijk als voor Noordelijk Nederlands, dat het is een mix van lengte en van toonhoogte. En kracht is eigenlijk zelfs het minst belangrijke, wat meet het minst belangrijke van de drie. Dus het is een mix van die drie waarbij die hele kracht of luidheid eigenlijk het minst belangrijk is. Natuurlijk kun je het toch hebben voor het verleden, of dat toen anders in elkaar zat. Nee, dus voor het verleden kun je dit soort dingen alleen maar indirect, bijvoorbeeld op deze manier, nagaan. Dus door het effect dat het heeft gehad op kennelijke dichterlijke conclusies die mensen hadden. Dus het feit dat die theoretici ook heel lang, tot in de 18e eeuw, echt iedereen erover eens was dat het Nederlands een verschil heeft tussen kort en lang, maar in alle voorbeelden die ze geven is lang altijd een beklemtoonde lettergreep. Misschien zegt ons dat iets over hoe, dat misschien was dus dat nog wel een belangrijker cue in die tijd dat het nu is, die lengte. Ja. Die vorm van mensen die tweetalig zijn opgenomen, die worden ingesteld. En mensen die dan de Germaanse en Romaanse taal kunnen maken, die worden toen uit hun eigen dingen worden. Ja, dus als nu een tweetalige klassieke muziek gaat schrijven. Bij mij, meestal is natuurlijk één taal wel dominant. En in dit geval kan ik me voorstellen, omdat het dus iets is wat je zo vroeg, dat je dus al in de moederschoot leert. En dat heb ik ook niet gezegd, dus je kunt dit natuurlijk ook in de moederschoot leren. Zo, andere dingen kun je niet in de moederschoot leren, omdat je, ja, je zit hier. Nou ja, dat ben ik wel dan, hè. Dus, maar wat je hoort natuurlijk alles door een enorme vlees en water. Dus je hoort het alleen maar. Maar dat ritme kun je dus wel goed horen. Dus ik kan me voorstellen dat het ook in tweetalig heeft natuurlijk meestal een moeder, en die moeder heeft een dominante taal, en dat een effect heeft. Hoe dat nou zo zijn bij de kinderen van moeders die zelf heel erg gelijk verdeeld tweetalig zijn en ook allebei de talen heel erg gelijk gebruiken, dat zou een interessant experiment zijn. Ja, dat is ook met Josser. Josser is gewoon bezig met jammer, maar dat probleem is niet zijn aanstaan. Waarom komt dat? Is het dat iemand natuurlijk aangekomen? Wat met Josser, dus Josser die vond, deze van Josser was zelf iemand, die was ook in Italië geweest, was een zeer geleerde man. Die vond dus deze vormen, dat weten we nu omdat je die gedichten kunt analyseren en dan kunt laten zien dat er vijf jambers in iedere regel staan. Maar die gedichten die werden ook wel redelijk populair. Alleen, Chaucer was er niet zelf bij om uit te leggen wat hij daar gedaan had. En andere dichters, elders, die begrepen het niet. Dus die zagen alleen maar de tekst, die begrepen niet wat dat was. Die begrepen die vorm niet. En het was dus niet een kwestie van het sloeg niet aan, men begreep het inhoudelijk niet. En weer 85 jaar later kwamen mensen, ik ben daar in de Engelse filologie al over eens, los van Chaucer weer op hetzelfde, dus Chaucer was inmiddels een beetje vergeten, op precies dezelfde vorm.
iets wat ik niet heb uitgelegd, waarom het zijn in alle talen zijn er uiteindelijk vijf woorden. Het zijn vijf Jans, zoals in Frans, 10 lettertekens. Waarom is dat? Dat is helemaal onder. Ja. Ik denk dat het toch niet goed is. Ja. Denk je wel dat inherente verschillen ritten tussen taal is een bepaalde factor is voor het vormen van accent? Dus je kan zelf bijvoorbeeld het voorbeeld van de Franse rapper. De meeste Franse rappers zijn zo gek of gek. Dus hoe. Verhoudt de moedertaal, de intuïtie van het vinden van de moedertaal zich tot de nieuw aangeleerde taal? Ah, dus stel dat zo'n afgerijn van zijn moedertaal Arabisch iets bedoel je? Volgens mij gewoon. Ja, nee, maar dat is wel een goede grap. Het is dus de ritmiek van een vele taal aanleren is heel moeilijk. En het blijkt dat mensen die en zeker het gevoel daarvoor aanleren. Ik denk dat dat de reden is waarom ook zeker dat klassieke ritme. Ik heb dat dus wel geprobeerd te studeren, maar ik heb dan naar dit soort voorbeelden geluisterd. Ik heb niet het idee dat ik het echt kan voelen. Bijvoorbeeld inderdaad omdat ik altijd door mijn moedertaal word om de tuin geleid. Om klemtoon te horen. Ik hoor klemtoon als ik zo'n lange klinker hoor. Ik kan het niet horen. En misschien, ja, ik heb geen Arabisch gestudeerd, misschien dat ik Arabisch zou studeren dat ik het beter kan, want ik heb wel het idee dat ik wel een soort gevoel heb voor klemtoon, of de lettergeeftellende ritme, dat ik dat beter kan aanvoelen, hoewel ik ook daar er wel op betrap. Dat ik heel erg naar ben, bijvoorbeeld in Franse gedichten, die ook lezen als taram, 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 taram. Ook als dat eigenlijk, ja, wat betreft betekenis neemt zin. Dus die Algerijn, als dit hetzelfde voor de Algerijn is, die Arabisch als moedertaal heeft, misschien zou je dat kunnen vaststellen als je studeert wat hij doet in die wereld.